En in de maand oktober is de actie van ons dat wij bij aanschaf van 2 buffermozzarella €1 in de pot doen voor het kankeronderzoekfonds Limburg. Oké, goed zo. Prima. Als ik aan borstkanker denk, dan moet ik denken aan mijn oud-collega Nicole, die toch denk ik ongeveer 5 jaar geleden overleden is aan borstkanker. En dat vind ik vind het heel belangrijk dat er onderzoek gedaan wordt en dat het gefinancierd wordt. Samen sterk tegen borstkanker. Culitalia doet mee met Limburgse Decolleté.